Wilde neushoorns, dwessen, olifanten en explosieve baviaan. Je zullen ze maar verhuizen matten. Nou, wie hebben een landman van de beste tuin van Emmen, die zit er middenin. En Joet gongen zien dwessen, olifanten eindelijk oer. Wie brengt aangerend die het 22q-Olver-syndroom. En heel veel mensen weten net wat dat is. Wie het eigenlijk best wel vaak voorkomt. Nou, een documentaire moet er nou duidelijkheid in brengen. Goeie, dit is begint op de dag dat de IFKS-vloot door een volslijn vrouwelijk scootje bijkrijgt. We hebben gewoon een soort plezier altijd in het zien. En we hebben het idee van, nou ja, wat zo schijn, wat we het doen kennen, mijn vrouwje. En zie hoe ver we komen. Dat is eigenlijk het idee. Ja, nou, wij zullen even zien hoe ver wij komen met dit nieuwe initiatief. Alice Stekelenburg en Loekie Heinsbergen van Stadem, die komen dus op een skip. Een mooi skip, de Ontmoon. En die zullen zien. Nou, Jitske Visser, dat is onze verste vrouwelijke analist van de IFKS. Vrouwelijke skipper. Nou, hoe vrouwelijk is dit? Een lekkere feministische golf op het wetter. Wat vies ervan? Nou, ik vind het hartstikke leuk dat die vrouwen die zielen willen. Maar het mag net voor de indruk wekt worden dat nou heel naai is. Want dat is natuurlijk helemaal niet zo. En zo kan er voor de IFKS dat jongen weer als een starre-organisatie bij vrouwen een rol spelen. Maar viel dat een beetje zo? Want dus zou je het nou nog krijgen van, nou, ik weet het niet. Maar dan zou je het, in het begin zou je het achter het scherm, ik vind het eigenlijk niet. Dit. Nou, het doel is, daar ging een beetje over het doel. Het doel is van, wij zullen even zien dat we leer goed zullen kennen als man. En dan denk ik, ja, bagger. Flauwkul. Waarom? Ik bedoel, nou, want dat hebben we lang ontoond. Die IFKS-vloot is gewoon al lang heel erg iepen. Daar stielde ik voor. Iepen Friese kampioenschappen. En ik stielde er ook al 25 jaar in. En Irma Joustra, die is daar al ooit met een vrouwenscootje begonnen. We kennen Jannie Riemersma, we hebben Anne-Wil Boterman, Noortje Goedhart enzovoort. En natuurlijk het vrouwtje Meijer wil zien litten dat vrouwen net alleen een zielen kennen, maar ook nog kampioen worden. Ja. Dus als het in die lijn gebracht wordt van, nou, wij kennen het lekker goed als man, dan denk ik, ja, dag, dat weten wij al heel lang. Ja, maar deze vrouw die zei, dat hoeft ik helemaal net. Wij willen helemaal niet zien litten dat we beter binnen. We vinden gewoon heel lekker gezellig, maar vrouw op in je skip. Ja, nou ja, dat moet zij weten. Dat is een beetje het verhaal. Ik denk dat. We hebben Kwartlien, het Pieter Meter, een grappige uitspraak die over van geen vrouw op mijn skip. Want ja, dat snap ik wel, maar dat weer een beetje een geintje. Maar ik bedoel, Pieter Meter vrouw op het skip heeft dat te zien. Oh zo, ja, die wordt al uit. Ja, die wordt al uit. Dus, maar er is de hele Nederlandse pers doorheen gegaan. Van, alsof er in discussievloot ik vooral geen rol hebben, nou, dat is onzin. Dan had het zo gesteld wordt van alleen een man of alleen een vrouw. Ja, mijn standpunt is van je kan elkaar alleen maar verbeteren. Naast korban is scootjes zielen de enigste gemengde teamsport die we hebben. Dat komt ik allebei nog uit Friesland. Dus ja, waarom zijn elkaars kwaliteiten net broeken? Nee, snap ik. Maar altijd nog zo is dat. Stel deze vrouw die doet het hartstikke goed. En die krijgt een soort publiciteit. Ik kan me vaststellen dat de NOS dan ook weer eens een keer komt bij het IFKS en zegt van een hele vrouwelijke scootjeploeg. Ja, maar dat is het bijzondere dat er alleen maar vrouwen op dat scootje zitten. Ja, dat is lekker bijzonder trouwens dat er alleen maar mannen op een scootje zitten. Ja? Maar en dan is meter. Nou, maar Guinness even niet op die vraag van, is het dan. Het is toch mooi dat er dan omdenken voor is? Ik al steen ze de hele dag in een bikini op dat ding. Had er maar wat omdenken voor is. Nou, het is heel dag in de bikinis steen wel een keer beter op het strand is niet denk mij. Ik bedoel, we gaan maar wel heen om de wedstrijd te zien. En dat is het enigste doel waarvoor iedereen komt. We zijn op de wedstrijd te zien en dat doe je maar met koor. En of het nou man of vrouwen binnen, ja, maar dat zal ik zelf weten. Ik zou net graag alleen nog op een vrouwenscootje zitten willen. Nee. Echt wat dan? net. Staan ze elkaar de kopie? Nou, dat weet ik net natuurlijk, dan ging het er van alle water binnen. Maar ik weet wel dat vrouwen in het algemeen op de scootjes behoorlijk ongemakkelijk wezen kennen. Hoezo dan? Nou, die kan wel aardig sputteren en klierig wezen als ze hun zin net krijgen. Ik denk dat de vrouwen het minst sputteren, de vrouwen binnen die zelf moet roer staan. Omdat ze gewoon wel weten wat ze doen maken. Ja. Dus dat is een beetje benauwd voor het geharrewar wat je vaak wil jaren tussen vrouwen en het mekaar net verjanken en een man slaan elkaar op de bek en het is clear. Nou, vrouwen kunnen wel lange trots horen, ja. En even hoe het fysieke Big Leagues, hè? Want laten we dan, nou, ze doen mooi, hartstikke mooi in de C-klasse, dus we beginnen van onder en op. Is het fysiek jongen wel op te redden? Want ik begreep dat op die horenscootjes, je bent ook een hele sterke man nodig. Ja, maar dan ben ik wel een hele sterke vrouw hier natuurlijk. Al die van die mevrouw Bulstronk, Mathilda.
Is die? Ja, wist ik heb hier een touwlutsen en in de kampioensploeg. En het is een kwestie van training als er dingen. Tuurlijk, er zit bij die Mali ik net maar één on een grut scoort. En het is ook een techniek. Het is net alleen maar hendebullig met blauw en spierbundels. Maar Heurwien natuurlijk wel. En dan is het nog zeker net een makkelijk skip. En ik ben wel benijd wat voor touwelijk ploeg ze dan op de achterdek gaan maken. Want dan hadden we wel terug binnen. Nou, heeft deze mening, wij vregen tevens on Elke Lok. Ja. Een man die de mening heeft tot scootjes zien. En hij zei dit hoe de konsen van deze vrouw. Oké. De ervaring leert dat ze te min ervaring hebben om goed meidwaan te kennen. En nou, dat zal groeien moeten. En dan mag je dus stuk of 10 in je buik blijven en dan kan je in de top zitten. Maar je moet net zeggen van we doen hier mee en dan showen we wat er nou gebeurt. Maar dat geldt ik voor Mollyskip. Ja, ondervinding dus, Ja, hij. nou dat heb ik even betocht ze pas toen wij vrij toen ze mij bellen eerst ontkomt. Dus het is natuurlijk helemaal net zo dat het alleen maar het goed zien. Dat is het stukje publiciteit en dat shot iedereen. Ja, en dat is vooral of mooi op het skip, dat maakt het mij geen donder uit. Maar het is, waar komen de beste skippers bij? Er is nooit iemand die maar binnen 4 jaar kampioen is. Het binnen alle generaties. Het is een beetje en ten eerste is de IFK's al lang net star meer. Het is een hele soepele organisatie waar vrouwen ook al vanaf het begin een rol spelen. En ten tweede, de tijd heb ik wel uitwezen dat het alle gebaseerd is op ervaring. En dat is net alleen maar dat je ontroer staan, maar dat skip maar trek uit. En er moet last worden en er moet En daar heb je dan wel bij die man vernedigen. Ik vreeg me al, had ze dan komen mij of net, maar had ze zich dan daar ook in helpen, zichzelf in redden. Ja, dan maken ze wel een statement. Dan denk ik, maar dat is 90% kans dat dat net zo is. Nou, we zullen het beleven. Bedankt in ieder geval voor die analyse. En nou ja, goed dat ze erbij binnen, vind ik dan als man. Tuurlijk. En we zitten wel alles kind hoor in die IFK's. Ja. Oké, bedankt. Ja, ik hebben wij weer een assistent van een talent dat we nomineren zullen. Aanstaan je waar het nou krek zo belangrijk is voor die sporter. Zit achter mij, het is een judoka. Dus dan weet je dat. Ja, elk weet wel wat het Down-syndroom is. Ik denk aan tafel binnen voorbeelden, mensen kennen dat. Maar hoe het 22q-over-syndroom is haast nog niet bekend. En dat wilst 1 op de 2000 ben hiermee binnen wordt. Maar dat binnen dus eigenlijk nog volle meer dan mooi Down-syndroom. Maar toch weten we er net een soort hoor. Ik praat je aan toe maar Wiebrig aangenend. Die het zelfs dit syndroom had en ik een famke had met het syndroom. En die wil meer bekendheid en daarom ik een documentaire maken ter roer. Eerst even een uitlees over dat syndroom in een filmpje. ...22q11 is een genetische afwijking waar je mee geboren wordt. En dan mis je eigenlijk een stukje van je 22e chromosoom. En dat heeft hele ingrijpende gevolgen voor de rest van je leven. Dan gaan jullie met mij naar het buitenverblijf van de buren. En dan mogen jullie wat jullie in de hand hebben verstoppen. Goed verstoppen. Ongeveer 2/3 van de kinderen die geboren worden met 22q11 heeft een aangeboren hartafwijking. De meeste kinderen hebben immuunproblematiek, met name de eerste paar jaren. Ze hebben voedingsproblematiek, ze hebben slaapproblemen, ze hebben veel KNO-problemen. Een hele lange waslijst van 190 kenmerken en symptomen die als gevolg van dat ontbrekende stukje chromosoom kunnen voorkomen. Ja, Wiebrig. Zit er nog krek naar de zin, hè? Ik weet dat wie niet direct bij op dat filmpje bij die burgers toe. Ja, dat ben ik concurrerende beste tuin. Ja. Nou, maar daar zullen we het net door hebben, want we hebben het nou even inderdaad hoe dat syndroom, dan maar we een heel soort oer lezen. Zaken die je dus net zien kunnen kennelijk, net goed zien kunnen, maar wel vernemen. Wat kun je over vertellen over wat voor effect dat op die lichaam had? Vaak ziek, luchtweginfecties, net altijd meedraaien kunnen, maar je dagelijks leven, het onbegrip van de boetenvrouw naar juist artsen en doktoren weten vrij weinig over dit syndroom. Dus als wie wij komen en wie hebben wat, dan hebben ze er vaak geen antwoord op, omdat ze er niet van begrijpen. Nee, want door wie is 34, doet ze het bij die ontdekken, he, dat hij het krijgt maar de beter van die dochter. Klopt. Hoe kwam dat nou onder het log dan? Mijn dochter hier de tetralogie van verloren. Dus een vorige hartontwikkeling. En ze kon haar in Zwolle niet meer opereren. Ze moest ervoor naar een speciaal centra. Ze is kwam in Leiden en daar kon ze haar dus wel opereren. Maar ze is binnen daar wat verder als de ziekenhuizen bij ons in omstreken. Ja.
En daar heen ze terug, kon wel eens een liekenis wezen, want ik had dus een VSD, een hartafwijking. Dat is een hartafwijking. Ja, klopt. Ik ben opereerd toen ik 26 hier weer. En dat is heel goed voor hem. Maar in Leiden zeggen ze, het wie liek. En toen zeiden ze van, ja, mogen wij u testen? Nou, toen kregen we dus een hoe neemt ze maar nou? Een genetest of een... Ja, erfelijkheidsonderzoek. En nou, binnen 6 weken, toen wisten we dat we allebei de 22 Q11 te leed zien. Ja, zo mijn dochter als ik. Wat heeft dat heeft iets met een chromosoom te maken? Ja, we missen dus een stukje chromosoom 22. Ja. Jetske, dat heeft een zoon met Down-syndroom. Ja. Als we dat vergelijken kennen, je Down-syndroom is vrij rap bekend in dat je dat sjoggt, maar het is ook wel onderzoek net wel. Hoe kun je dat mogelijk vergelijken? Dat vind ik een beetje lastig om. Nou, het is net, ik denk net te vergelijken. Ik heb wel een heel soort kenmerken die dan wel weer overeen komen. Bij CBS is het 23e chromosoom te volle. Ja. Wat een heel volle verstoring in het hele lichaam brengt. En ben je met een oorchromosoom, ik wel dat qua gelaatstrekking vertelde van mij krijgt. Dat hebben natuurlijk mensen met Down ik heel sterk. Een kistetje onder de eer en kistetje. Ja, want dat vind ik toch wel... Moet je dat wel weten, want als ik die band op dat filmpje kreeg, zeg, dat is je een boete. Nee, nou, we zorgen ze nou dus echt voorbij komen. Dus. Je kan op het scherm even mooi zien. Ja. Dit filmpje, ja, dat zoek ik dan net zo gauw. Dit jonkje heeft toch wel wat een oorgezichtje misschien. Kist het net onze sjen. Kist het net onze sjen, maar toch zeg ik wel wat oors. Ik weet net. Hoe heet hem dat? Het is toch wel een beetje toch een... Ja, ik zie het net, ja. Ik zie het echt net. Nee? Lijkt het onder symmetrie misschien? Ja. Het is dat Wibberich Krek vertelde dat een langer vierkantig gezicht. Ja. Maar het is maar krek hoe de eigen er weer in staan en als hij dat opvalt of net. Ja. Ja. Maar het gekke is dus, en heel veel mensen weten dus helemaal net dat misschien, die zitten nou wel te zien, die denken misschien heb ik dat wel. Ik een minder immuunverhaal. Ja, of het immuunsysteem, dat je direct nog bij. Een afweer in het immuun, luchtweginfecties. Heel soort. Dus dat het 1 op het 2000 1 op het 2000. Dus dan moeten er nogal wat mensen wezen. Ja, klopt. Zijn chromosoomafwijkingen weten we nog steeds heel weinig van. Hè? Ik bedoel, Jesse is dan maar het 21e chromosoom. Nog vooral weer iedereen met Down syndroom, dat weer erfelijk. Nou, uit erfelijkheidsonderzoek blijkt dat bij Jesse net erfelijk is. Dus dat komt dan samen ineens uit de lucht vallen. Dus maar de wetenschap gaat trouw en we zullen ooit wel ontdekken waar het er komt. Ja. Maar op het moment is het nog helemaal onbekend. Ja, want Jim wil een documentaire om uit zien. Ik deed Jilt voorop. Wat was er maar bereiken? Nou, de stichting 22Q11 die wil dus een documentaire meidje. En wie wil bereiken dat er dus meer begrip komt voor dit syndroom. En meer herkenning van dit syndroom. En daarvoor is het dus een documentaire meidje. Daar gaat het dus om. Maar dat doet ze zelf net mooi om die documentaire. Nee. Want de is die Epe, dus net in Friesland. En dan zei ze van, dat waar ik eigenlijk net om. Nee. Dat snap ik net helemaal. Ja, nee, ik doe dat net. Maar dat is die wel. Ja, ik vind dat vond ik heel spannend. Ja, dat is heel spannend, maar dat is heel dapper, hè? Maar waarom was het net mooi, word ik een documentaire? Nee, ik heb Kim van Beckham vregen me en ik ga dadelijk nee zijn in het begin. Door een dacht en later heb ik nee zijn. En waarom? Epe is een lietsplakje en mijn grote worden. En ik functioneer normaal. In Epe functioneer ik normaal. Ik leef normaal. Ik kan normale stijl en dat wil ik graag zo worden. Ja, maar en dat is het. Zit er dan iets van skant in? Nee. Herkenning. Dat mensen niet alleen nog maar derop om spreken en net meer op oren. Juist. Okay. Dan komt ze in Epe en dan beste we. Oh, kijk, daar gaat ze hoor. Ja. Nou, dat wil ik dus niet. Nee. Maar daar was er dus een bewustwording van creëren. En ik van die dochter, wat zou het betutten voor jou dat meer mensen dit onderkennen en dat je er echt wat ontwang in eventueel? Wat zou dat voor jou betutten? Dat begrijp ik niet. Maar wat zou het betutten dat er meer bekendheid is? Wat zou het veroorzaken voor je? Volgens mij dat ik net meer, dat ik hier als ik op het werk ben of ik zit ergens en wie had er zo horen en het syndroom komt naar voren. Nou, daar heb ik nou nog nooit van gehoord, van het hele syndroom niet. Leg het me dat eens uit. Maar worden we een bewust omstellen bij jongen? Juist, dat? Ja. Okay. En ik wil graag dat de 22Q11 correct zo herkend wordt als het Down-syndroom. Het Down-syndroom
is lietser als de 22 Q11 op het stuit. 2211 is grutter. Ja. Nou, natuurlijk. Bedankt in ieder geval voor die verhaal. We zullen nog eventjes onder in beeld even zien laten we mensen gaan melden kunnen. Want kist het nog even neer, maar hoe het heet? Nee, de kist mij wel onze vierde, maar dat komt vanzelf wel. Stichting 22 Q11. Ja, oké. Nou, dat zou te zien wijzen in beeld. Maar dekken de mensen hij hield opstarten om die documentaire te krijgen. Dank in ieder geval voor die verhaal. Dank u wel. Ja, we zullen even naar dat zeg je dat in het programma, de nominaties voor de assistent van het talent. Nou, kun je wel vertellen, doe ik nog voetballen, hier ik zeker mijn fysiotherapeut nomineerd. Want zonder hem hier ik echt net een wedstrijd spelen, maar dat wrak ik een stel van mij. Hij heeft me heel vaak oplapt. Nou, deze week nomineren Fjouwer echte talenten haar een assistent en Joen een wereldkampioen judo. Hier op het Jereveen willen de toptalenten uit Noord-Nederland kleermakken voor het grutte werk. Hoe Fjouwer hier matten van deze groep minimaal 2 judoka's op de Olympische Spelen van Tokio staan. En dat kan, want er is behoorlijk wat talent in Friesland. Zij is daar de 24-jarige Miranda Wolfslag uit Ljouwert. En dit is Natasja Ausma uit Lippenhuizen. Ze won verliezen hier nog een bronzen medaille op het WK Junioren in Abu Dhabi. En de jongste van het stel, de 17-jarige Sanne Vermeer uit Stiens. Sanne maakt 2 verlien de oerstap van haar eigen judovereniging naar het Jereveen. En al dat extra trainen is net zonder resultaat bleun. Vorig jaar ben ik in mijn eigen leeftijdscategorie tweede geworden op het NK. Bij de junioren in de min 21 derde. Ook ben ik derde geworden op EOF. En ik werd wereldkampioen. Dat is niet onbelangrijk, dit laatste. Nee. Maar eigenlijk zit ik hier dus tegenover de beste van de wereld. Nu wel, ja, van mijn leeftijdscategorie en gewichtsklasse, ja. Die wereldtitel is een primeur van Nederland. Nog neer jedders die er een judoka in de leeftijdscategorie onder 18 hier op de heegste treden. What were we saying about combination? Yeah. The first one we've seen. De wereldtitel had Sanne van een grutpatte tankje aan haar trainer Garm Zijlstra. En dat is dan ook de reden dat ze hem nomineert voor assistent van het talent. 2 jaar geleden ben ik hier gaan trainen en ben steeds meer gaan trainen. En uiteindelijk ben ik zeg maar van pannenkoek, zoals Garm het altijd zegt. Het is wel veel beter geworden. Nou, ik denk dat pannenkoek wel een beetje een verkeerd woord is. Maar uiteindelijk is het wel zo geweest dat we het een stukje degelijker hebben proberen te maken. Dus dat ze uiteindelijk minder snel omviel. Nou, zo is het wel oké. Maar ga eens verder met je neus naar de mat toe, voor je idee. Dus buig eens verder voorover. Omgooien kon ze wel. Mensen omgooien. Maar staan blijven was af en toe nog een probleem. Dus ja, dan is dat denk ik het allerbelangrijkste. Maar hoe vind je dit, Garmt? Je bent genomineerd. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Het is natuurlijk fantastisch om genomineerd te worden. En zeker in dit geval door Sanne, door je eigen sporten. Door iemand die je hebt begeleid in ieder geval het hele jaar. En nou ja, dat is een stukje erkenning en dat vind ik hartstikke leuk. Nou, vind ik minder. Je strijdt tegen onder andere Wout Zijlstra, voormalig de sterkste man van Nederland. Ja. Nou ja, Kip Carpenter, hoe schat je je kansen in? Nou, ik schat mijn kansen altijd goed in. Ja, nomineer die talent of die assistent van het talent. En dat doet echt net zo'n fanatiek in te wezen. Maar ik amateur op www.sportgalafriesland.nl. Ja, dan nog eventjes naar een van de dreigste verhuizings van de wereld. Want de beste tuin van Emmen, ja, die zien toch wel een flinke put. Op 31 december ging het Oudepark in het centrum dicht. En dan weer alle beste oerbracht naar de nieuwe locatie. En dat ging net al te makkelijk. Wieber Landman, bioloog, wordvierder van Wild Parks, zo heet het nou? Wildlands, sorry. Ja. Dat binnen nooit helemaal woon. En ja, dat wie wel heftig even. Hè? En nou joert al maar die olifanten. Ze wie net heel makkelijk, hè? Het gaat net al even van een lijn dakje. Nee. De eerste wol, de impala's, zebra's, giraffes, dat ging al moeiteloos. Maar toen kwam de neushoorns en we hingen onder schema van eerst die, want de tweede, dat is de meest zenuwachtige. Ja, dat trekt dus ik weer de reistige. En nou, dat gebeurt dit. De je de tweede. En die knalde naar voren en die koert toen die in een stalen balk onder de kont scoren. Ja, uiteindelijk kwam ze de kist net uit. Nee. En wij hadden een shovel nodig om die balk weer te pas te krijgen.
Nou, en toen kon de kist dicht en toen is naar Wildlands gebracht. Maar wel even spannend. Ik wie met jou aan het Berlin. Ja, en toen zei hij, dan breek je de neus hoor nu. Ik denk, nou, het zal wat afvallen. En toen zeer ik dat filmpje. Toen schrok ik wel even. Ja, maar er kon niks gebeuren. Je kon waarschijnlijk van, nou ja, als er wol uitkomt wie de verzorgers weer nog lang achter een stevig stek. En als het eruit wist hier, dan hier op het plein stiend. En dan hier dan nooit weer die kist in kregen. Dat hier dan schot die het kostte. Maar deze zit nog veilig. Maar dan moet er dan nog een hele grote zwieren olifanten. De kudde die moet dan ook nog verhuizen. Nou, wij kunnen even zien naar hoe dat ging. Want dit is de training hè, die je hem dienen hebben om zijn ambitie mak te krijgen. De kist was inmotten. En om ze te wennen aan die transportkist krijgen ze wat lekkers. En een verzorger die ze helemaal aan het eind van de kist aan die kant houdt, zodat de verzorger aan de andere kant gauw die kist dicht kan waan. En dat moet wel al veilig, want olifanten zijn gevaarlijke beesten, dus dat moet al veilig wezen. Dus om ze maar zo mogelijk die kist in te krijgen, hebben ze daar gewoon laten wennen. Daarom zit hij net gewoon een pilkje in de kont. Ja, verdoven. Verdoven, ja. Nou, dan laat de trein een hele ton olifant in dan. Ja, nou ja. Die kun je toch ook helemaal in mijn kraan? Nee, dat kan net? Nee, het is wat best volle beter om ze erin te laten rennen. Ja. Maar ja, dat wil... Dat wil juist dus net, hè? Ze een beetje... Nee, de eerste beide gingen samenroer en toen zoer de jongste vrouw in het stil. Die won net. Nee. Ja, dat hebben we wel 2 woorden proberen van, nou, even terugrennen, er laat genoeg lekker zien. Nee, het ging net terug. Nee. Dus die hebben we weer op stal zetten. En toen, de oudste zus maar bij de jongens, die gingen, nou ja, jongens let nog hoer. En van de morgen hebben we het opnieuw proberen, maar twee zin zat die hit. Ja. En toen hebben we eerst de beide jonge man, die direct nog binnen, die hebben die kist in laten rennen. Nou, die won naar achteren, heel dat lekkers. En toen gingen ze er weer uit, even verderop naar boeten. En toen roemen ze er samen in. Ja. Toen, het roek lekker naar Malje in die kist. En zo roemen ze samen in. En dat is dan natuurlijk. Ja. Maar dat is dan gelukkig dat die natuur dan zijn werk doet. En dan ben ze al hier te plakken. En dan moet ze naar het naaie park. Nou, we gingen voor de uitsturing er al even over. Ja, schande eigenlijk dat uit dat mooie centrum van Emmen voort is nou. Ja, maar daar ben je hem nou. Hè. Dat is het. En dat moet ik al heel rap hiepen in maart. 24 maart die het hiepen. Ja. Komt het al hier goed? Ja, dat ziet er prachtig uit. Ik weet olifanten komen. Die krijgen nou een enorme grote tropische kas. Dus simmer en groot boetenterrein. Dus simmer en winter kan iedereen in zijn. En dat vind ik heel spannend, want je kan in die grote kas ik maar een bootje varen. En dan ga je er een grot heen. En dan kom je langs het water waar de olifanten niks zwemmen. Ja, we zeggen dat nou de beelden, hè? Wat er al hier komt. Jungola. Jungola, waar komt daar de olifanten in? Daar komen de olifanten en de apen en een soort vogels in de grootste kas van Europa. Dus dat is echt een enorm mooi. Ja. Hoe lang ben je daar allemaal bezig? Maar het hele naaien? Ik ben al heel school bezig met te bedenken van wat wolven daar al een keer. En dan moet ik nog een keer jongen worden hoe dat al een keer betellen moet worden. Nou, dat dan al een keer klaar is. Ja, toen ben ik begonnen met bouwen en dat is nou dik 2 heel hier al bezig. Ja. En wat een heel soort Friesen witte wollen, krijgen we die sfeer weer wat verroom staat het wie in het oude centrum. Kun je dat garanderen? Het is nog volle moeier. Ja, wordt het wel mooi? Ja, schitterend. Maar ja, met beplanting is natuurlijk al een keer heel jong. En wat ik mij nog herinner van Emmen is dat het juist dat klooster, maar die hele oude bjem en tuin, dat is natuurlijk al een keer nou naai. Ja. Hoe is het maar? We hebben sinds een soort tropische afdeling, maar die beplanting die kwam groot uit de tropen. Dus Oké, dat hebben we een groot onvoort. Zal ik er vaststellen, man? Laten wij ons gewoon, als het krijg hier, dus laten wij ons even rondleiden, voor 4 minuten. Ja? Dan testen wij eventjes of Emmen nog Emmen is. Ja. Tieren dank voor die verhaal. En wees voorzichtig, want de naalpaden die komen direct nog gewoon, hè? Ja, dan ben ik weer een baviaan. Nou, de baviaan die werd geen al onder narcose. Dat is stik voor stik. Maar dan hebben ze maar hier een onderzoek. Dat is van die reden. Ja. Hey, mensen, bedankt voor je verhaal, Jere. Dit weekend voor Juno weer. Morgen dan ben we er vanzelfs weer. Dan zit ik hier weer. En ik wens jou nog een hele mooie junta. Ja, Vief. Mooi, inbient.
Klaasje Posma kroept in de hoed van een bekende Joodse pianiste voor het stuk Life is Beautiful. Hoe is het? Ja. Mooi. Kak.